De weggeefkast bij de Kruiskerke in Boedenpost gaat dicht wanneer het juiste wordt en iepen het maar weer. En dat is net zonder reden. Er gebeuren, naar uw indruk, wat onregelmatigheden. Mensen die het zorgen, misschien echt net helemaal goed zorgen, want je kan ook de kofferbak hier doen en je zet er een hele grote spul in. Dus dat weer wat onduidelijk wat er nou eigenlijk gebeurt. En dat weer meestal jongens, jongsled in het donker. Ian had eens een keer 3 of 4 pakken koffie erin zet. Nou, die weer in de oren voor. Dan ben er net opeens 4 mensen die verlet van koffie hier. Dus iemand die zei van, dat is mooi. 4 pakken voor Ian, of voor 0, wat prijs betreft. Dat is wel aan mij besteed. Ja, dat weer de bedoeling net. Je moet ook wat lezen litten voor een oor. Op een goed werkende wijze gebruikmeisje van de weggeefkast rint nog net helemaal goed. Maar de commissie hoopt dat dit hem in de toekomst zelfs ontwikkelt. Het is te vergelijken met een boekenkast, die je dan ook wil zeggen. Je zet er eens een boek in en je haalt er eens een boek uit. Dus zo is dit ook bedoeld. En dat is moeilijk om dat te regelen, want met voedsel gaat het toch wat oors, denk ik.